2 moorden deze week in de provincie. En het einde van de 1,5 meter maatregel komt eraan. En er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Maandag werd Biggekerke opgeschrikt door een moord. Een 67-jarige man werd bij zijn woning door geweld om het leven gebracht. De politie hield op de plaats delict direct een verdachte aan. Bij Theetuin Het Hofje aan de Noordweg, even buiten Biggekerke, werd de man vanmorgen iets voor 9 gevonden. Het gaat om de 67-jarige bewoner van het pand. Agenten vonden het slachtoffer na een melding van een geweldsincident. Hij overleed ter plekke aan zijn verwondingen. Vanmorgen al werd een verdachte aangehouden hier in Biggekerke, een 36-jarige man. En hij en het slachtoffer kenden elkaar volgens de politie. Hij was ook nog in het huis hier achter mij toen de politie arriveerde. De aanleiding van het incident ligt vermoedelijk in de relationele sfeer. Meer wil de politie er niet over kwijt. Buurtbewoners zijn erg geschrokken. Stuk voor stuk vertellen ze hoe vriendelijk hun buurman wel niet was. Een hele fijne buurman. Ik woon 20 jaar aan mijn land en hij de boerderij naast elkaar. En we moeten het eerste woord nog hebben. Over een meningsverschil, dat hebben we niet. Kon u zoiets op enige manier aanzien komen? Nee, dat had ik helemaal niet verwacht. Want ik heb er vorige week nog mee gepraat. En ja, wat het over andere dingen natuurlijk. Over de privésector praten wij nooit. En ik kwam altijd voorbij bij ons langs de boerderij en dat zwaaide altijd. Want dat was een hele fijne buurman. Wat er precies met het slachtoffer gebeurd is, moet uit politieonderzoek naar voren komen. Inmiddels is bekendgemaakt dat de 36-jarige verdachte uit Middelburg komt. Volstrekt ontoereikend. Zo noemt de Zeeuwse scholenkoepel Archipelscholen de subsidieregeling van het Rijk voor het verbeteren van ventilatie op scholen. De voorwaarden zijn zo streng dat subsidieaanvragen van Zeeuwse scholen worden afgekeurd. Dus is de oproep: kom alsjeblieft met een regeling die wel werkt. Een van de scholen die een subsidieaanvraag had ingediend is de Ravenstein in Vlissingen. Daar zijn al langer klachten over slechte ventilatie in het gebouw. Hoofdpijn, prikkende ogen, droge ogen. Mensen die last hebben van migraine die dat dan eerder hebben zodra ze weer aan het werk gaan. Om de verspreiding van corona tegen te gaan moet er nu zo worden lesgegeven, met de ramen en deuren open. En dat is nu nog niet zo erg, maar als het buiten kouder wordt, dan is het wat minder prettig. Dat betekent dat leerkrachten, maar ook kinderen, soms met hun jassen of vesten aanzitten om zich enigszins behagelijk te voelen in dat klaslokaal. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Maar, en dat zou je nu bijna vergeten, omdat het nu de hele tijd over corona gaat, goede ventilatie is ook zonder pandemie belangrijk. We merken ook vooral in de middag dat de aandacht verslapt, dat kinderen gaan hangen op hun tafel, moeheid treedt op. En leerkrachten willen gewoon in een goede werkomgeving natuurlijk werken. Een nieuw en beter ventilatiesysteem zou uitkomst bieden, maar dat zit er voorlopig niet in. In heel Zeeland wilden de scholen voor 1,3 miljoen euro gaan verbouwen aan de scholen om de ventilatie in die gebouwen op orde te krijgen. Ze konden daarvoor via de gemeente een subsidie aanvragen. Maar het lijkt er nu op dat al die aanvragen vanwege strenge voorwaarden worden afgekeurd. En dus zitten de scholen nog in dezelfde situatie. Wil je hoogwaardig onderwijs kunnen geven in een leerrijke omgeving, dan moet gewoon die ventilatie op orde zijn. En dit wordt te veel op gemeentes, maar ook op schoolbesturen afgewenteld. Terwijl we voor een mega-operatie staan die vele miljoenen gaan kosten. Er is 300 miljoen euro ter beschikking gesteld door het Rijk. Maar het is volstrekt ontoereikend om onze doelstellingen te bereiken. En nu hebben we gehoord, weliswaar in de wandelgangen, maar toch, dat alle aanvragen in Nederland gedaan om de kwaliteit te verbeteren van de ventilatie, dat die allen zijn afgewezen. Ja, heel bijzonder. De scholen kunnen het naar eigen zeggen niet uit eigen zak betalen. De oproep aan het Rijk is dan ook om alsnog over de brug te komen, maar dan met een regeling die wel werkt. Ik doe wel een moreel appel, een moreel beroep ook op de landelijke overheid. We moeten dit op een andere manier aanpakken. De subsidiesregeling is volstrekt ontoereikend. Nou, als dat zo is, moet je dat met elkaar constateren. En dan ga je vervolgens bezig om methodiek te ontwikkelen, ook rond financiën, waardoor je je doelstellingen wel kan bereiken. En ik denk dat ieder weldenkend mens daaraan mee wil werken, waar je ook werkt in Nederland. Het afgraven van de verontreinigde dijk bij Perkpolder is niet de oplossing van het probleem. Dat is een van de conclusies van een rapport dat Rijkswaterstaat heeft laten opmaken.
In de dijk zit vervuilde grond en die vervuiling lekt naar buiten. Dus heeft Rijkswaterstaat een aantal oplossingen op een rij laten zetten. Rijkswaterstaat zit al sinds 2015 met het probleem van de vervuilde grond in de Maag. De grond was op papier schoongemaakt door verhitting, maar er bleken nog allerlei vervuilende stoffen in te zitten die naar buiten sijpelen. Omwonenden en landbouwers maken zich zorgen over die vervuiling. Rijkswaterstaat gaat ervan uit dat er geen direct gevaar is voor mens, plant en dier, maar wil de verontreiniging beheersen. In het kort zijn er nu 3 scenario's. 1 is het isoleren van de kwelsloot, dus een dammetje erin, het waterloos op de Westerschelde. Tweede is een drainage onder de TGG afvoeren via een riool naar de Westerschelde. En de derde die we verder gaan uitwerken is het volledig verwijderen. Maar dat volledig verwijderen stuit op zoveel problemen dat het eigenlijk geen reëel scenario is. Het zou jaren duren, het natuurgebied zou zwaar belast worden en de afgevoerde grond zou eigenlijk nergens naartoe kunnen. Maar het zou wel de vervuiling helemaal wegnemen. Een hele lastige keuze. Die afweging maak ik niet, omdat de keuze ligt dus bij de bevoegde gezagen, Rijkswaterstaat, Waterschap en de gemeente Hulst. Die moeten daar de uitspraak over gaan doen. Ik moet zorgen dat ze rapportages hebben die begrijpelijk zijn op basis waarvan ze die keuze kunnen maken. Halverwege volgend jaar moet er een scenario liggen dat klaar is om uitgewerkt te worden. Volgens de Zeeuwse afdeling van de Koninklijke Horeca Nederland slaat het kabinet de plank volledig mis. Het besluit dat er om een toegangsbewijs moet worden gevraagd voordat je iets mag eten en drinken is onuitvoerbaar, zegt de afdeling. Veel Zeeuwse ondernemers laten dan ook weten dat ze dit niet gaan doen, zoals in Sluis. Het is niet te handhaven. Je kan niet iemand hier neerzetten die iedereen gaat vragen om zijn coronapas, want het gaat niet. Er is te weinig personeel. Je kan niet iedereen controleren de hele middag hier iemand zetten. Het gaat niet. De regels zijn regels, maar dit is niet te handhaven. Zowel niet door de ondernemers niet, als de gemeente niet. Marlou de Witte is bang dat mensen wegblijven als ze hen om een toegangsbewijs zou vragen. Je gaat uit eten, je gaat iets gaan drinken voor de gezelligheid. Niet om helemaal gecontroleerd te worden of je gevaccineerd bent. Een vaccinatie is en blijft vrijwillig en op deze manier is dat niet. Goedemorgen, wat mag het zijn? Koffie voor mij. Een koffie? Ook koffie, alsjeblieft. En niet ingeënt worden wil, moet je ook niet weg willen. Dan moet je thuis blijven, vind ik. Ik vind iedereen die zich inent, die moet gewoon een beetje voorrang krijgen. Ze hebben het al zwaar en als ze dan ook nog moeten vragen naar toegangsbewijs, dat allemaal rompslomp. En ik denk eigenlijk dat het eigenlijk ook helemaal niet helpt. Ik begrijp het wel dat het allemaal weer een extra maatregel is, weer lastiger voor hun. Hun willen natuurlijk geld verdienen en dat begrijp ik ook. En dat gun ik ze ook hoor. Stel je moet je hier laten testen, dat kan niet in de buurt, dat kan alleen in Terneuzen. Ja, dat is lastig. Dat is wel heel ver weg, maar daar kun je wat aan doen natuurlijk toch, als Rijk, denk ik. Zou ze dat moeten doen. Goedemorgen, wat mag het zijn voor u? Mag ik een... Regels of niet, Marlou is vastbesloten. Ik doe er niet aan mee. Iedereen is welkom, wel of niet gevaccineerd. Iedereen is en blijft welkom. En denk bij de meeste ondernemers in Sluis. Het gele krantje van Noord-Beveland is in opspraak geraakt. Het informatie- en reclameblad van de gemeente wordt net als de Scheldepost in Capelle uitgegeven door Train News Media. En net als in Capelle wil de uitgever in het Noord-Bevelandse krantje geen advertenties meer plaatsen die niet passen bij hun reformatorische achtergrond. Ook hier is nu kritiek van culturele instellingen en de gemeente. Nol Vermolen vertrekt als president van de rechtbank Zeeland-West-Brabant. Na 3 jaar kijkt hij terug op een mooie tijd, hoewel een flink deel werd overschaduwd door de coronacrisis. De dag dat ik het telefoontje krijg van we moeten nu alle deuren gaan sluiten van de rechtspraak voor bezoek en gebruikers. En daar moesten we een weg voor vinden. Die hebben we heel erg gezocht in het digitale. Dat moesten we allemaal in 1 dag doen. Dat ging natuurlijk best het een en ander mis. Maar juist omdat we het met z'n allen deden, is het toch gelukt om dat langzaam hortend en stotend, en dat moeten we ook erkennen, op gang hebben gebracht naar iets wat nu best mooi is en ook navolging verdient, ook als we met corona stoppen. Want een rechtszaak die digitaal te volgen is, voorziet in een behoefte, zo bleek. Er waren rechtszaken waar veel meer mensen meekeken dan er ooit fysiek naar de rechtbank zouden komen. En dat is goed voor de openbaarheid. Ook voor degene die zelf voor de rechtbank moet verschijnen, kan een online zitting een uitkomst zijn. Toch blijft het soms nodig om elkaar fysiek te zien. En dan kan het zijn dat Middelburg, nog de enige locatie van de rechtbank in Zeeland, een eind weg is. Een grote provincie, grote afstanden, redelijk dun bevolkt. Dus daar werd tegen mij vaak gezegd van ja, leuk dat je in Middelburg een locatie hebt, maar je zal maar aan de grenzen
van de provincie wonen. Of zelfs een tunnel moeten nemen waar je voor moet betalen. En dan moet je ook niet schuwen om het oude weer terug te halen. Nou, misschien moeten we er naar zoeken als een soort spreekuur, wat vaker op locatie in Zeeland te zijn. Maar het is maar een idee. Dat laat ik graag aan mijn opvolger over om daar verder invulling aan te geven. Maar dat betekent niet dat het voor Nol Vermolen tijd voor pensioen is. Ik word weer gewoon rechter. Ik ben ooit als rechter begonnen. En ik ben de 66 inmiddels gepasseerd. Dus het is ook een mooi moment om weer terug te gaan naar het primaire proces. Op mijn 70e word ik van rechtswege ontslagen. En ik wil de tijd tot dan toe wel benutten om al dat mooie werk te kunnen doen. Het wordt de eerste fabriek ter wereld in zijn soort. De fabriek in Sas van Gent die eiwitten maakt uit suikers en schimmels. De plantaardige eiwitten kunnen worden gebruikt als vervanging voor vlees, kip of vis. Donderdag ging de eerste schep de grond in. Met het symbolisch planten van een boom werd vandaag het startsein gegeven voor de bouw van de nieuwe fabriek van Enough BV in Sas van Gent. Het wordt de eerste fabriek in Nederland die eiwitten maakt uit glucose en schimmels. Ik ben ontzettend trots. Dit is een unieke mogelijkheid voor iedereen om hier een unieke fabriek neer te zetten die eigenlijk de enige is in zijn soort in de wereld. Eiwittransitie klinkt als iets vaags, maar is eigenlijk heel simpel. Om het milieu te ontlasten wil de overheid dat we meer producten gaan eten die gemaakt zijn van plantaardige eiwitten en minder van dierlijke eiwitten. Ons bedrijf is 8 jaar geleden begonnen met het ontwikkelen van technologie voor het produceren van plantaardige eiwitten. En destijds zagen we al dat er een grote behoefte zou komen in de loop van de jaren voor meer plantaardige eiwitten. Met de grondstof die uit de fabriek komt kunnen bijvoorbeeld vegetarische hamburgers of vegetarische vissticks gemaakt worden. Als de fabriek op volledige capaciteit draait, dan betekent het dat er 1 miljoen minder koeien nodig zijn. De fabriek die nu gebouwd wordt gaat voor ongeveer 50 personen banen opleveren. Enough BV is een Schots bedrijf, dus is het opvallend dat ze zich gaan vestigen in Sas van Gent. Zeeland stelt ons in staat, eigenlijk met alle hulp die we hebben gekregen vanuit het provinciebestuur, om hier ons te vestigen. En Sas van Gent als laatste heeft te maken met Cargill. Wij zijn klant van Cargill en wij kunnen de stroop bij Cargill kunnen wij kopen en hier ons product mee produceren. Het is altijd mooi als bedrijven van elders zich in Zeeland willen vestigen. De investering is groot, dus in eerste instantie gaat het bedrijf natuurlijk gewoon bouwen. Nou, dat zal heel veel betekenen voor regionale aannemers. Maar daarna biedt het ook gewoon werkgelegenheid in een marktsegment die er nog niet is. En heel veel Zeeuwse bedrijven, van de primaire producenten als akkerbouwers tot ook verwerkende bedrijven, die kunnen toeleverancier worden. Dus al met al is dit een hele mooie toevoeging aan de Zeeuwse economie. De fabriek in Sas van Gent moet eind 2022 klaar zijn en kost ongeveer 42 miljoen euro. De Zeeuwse burgemeesters verwachten van het kabinet nog meer duidelijkheid over de handhaving van de coronabewijzen na 25 september. Onder meer in restaurants en de bioscoop kun je vanaf dan alleen nog maar terecht met een QR-code. De burgemeesters willen hierin samen optrekken met de ondernemers. De horecasector heeft al aangegeven niet te willen handhaven. Op vrijdag weer een moord in Zeeland. In Vlissingen werd 's ochtends vroeg een dode man gevonden. Een 23-jarige man zonder vaste woon- of verblijfplaats. De politie liet al snel weten dat hij door een misdrijf om het leven was gekomen. In een brandgang bij de Adriaan van de Vennestraat werd de man gevonden. Hij was toen al overleden. Waarom er wordt uitgegaan van een misdrijf wil de politie nog niet naar buiten brengen. Wel is er direct een groot onderzoek gestart en veel buurtbewoners zijn ondervraagd. Hij werd om 7 uur aan mijn deur gebeld en er stond de politie met niet schrikken. En ze konden niet veel vertellen omdat er een onderzoek bezig was. Ze hebben een paar vragen gesteld of ik vannacht iets gehoord had. Het was schrikken zo hè, in de straat? Ja, het was vrij druk, want alles stond of in duster of in nachtgoed. Het is toch schrik, ik vind het, wie of het ook is. Voor de nabestaanders is het toch weer een hele toestand en een hele klap. Er is nog geen verdachte aangehouden. Eind van de ochtend werd een tankstation in Vlissingen afgezet door de politie. Iemand had daar iets verdachts gezien dat met de moord te maken zou kunnen hebben, maar het bleek loos alarm. Dinsdag is het de 3e dinsdag van september, Prinsjesdag. Dit jaar opnieuw geen rijtour door Den Haag, maar wel de hoedjesparade, de troonrede en de begroting van de regering voor volgend jaar. Wie krijgt er geld bij? Wie moet bezuinigen? De Zeeuwse gemeenten hopen in ieder geval op meer geld uit Den Haag. Er speelt, het is misschien best ingewikkeld, maar een discussie over de verdeling van de middelen tussen de gemeenten.
En dat dreigt een tijdje dat de Terneuzen wel eens nadeel van die herverdeling zou kunnen krijgen. Dus minder geld voor onze basistaken. Nou, ik hoop dat het kabinet in ieder geval uitzicht biedt op het feit dat dat ons niet gaat treffen. Zodat we de ruimte houden, en die is al krap, maar om in ieder geval de goede dingen te doen. Een van de goede dingen waar de gemeenten meer geld voor nodig hebben is de jeugdzorg. Het huidige kabinet heeft wat extra middelen vrijgemaakt voor de jeugdzorg. Belangrijke opgave in onze gemeente. Ja, een nieuw kabinet zal dat structureel moeten doen. Omdat natuurlijk de druk op de gemeentebegroting er altijd al is. Vanuit alle taken die we vanuit Den Haag ook overgedragen hebben gekregen. Vaak met een bezuiniging in het verleden. Nou, wij zetten ons beste beentje voor om het met die middelen te doen. Maar soms moet je constateren dat het ook gewoon tekort is. En jeugdzorg is zo'n schrijnend voorbeeld waar we het met elkaar een beetje hebben laten lopen. En er zijn natuurlijk meer partijen die reikhalzend naar de troonrede uitkijken. De zware industrie hoopt dinsdag als het gaat om de klimaatplannen heel iets anders te horen dan alleen maar over geld. Duidelijkheid. Dat er na eigenlijk vele jaren van praten ook echt duidelijkheid komt van wat willen we. Je ziet ook de Europese doelstellingen die op ons afkomen, die vertaald zullen moeten worden in nationaal beleid. En dat nationale beleid, die duidelijkheid, die hopen we terug te lezen. Niet alleen in de troonrede overigens, maar ook met het nieuwe kabinet straks. Yara heeft de plannen om CO2-uitstoot te verminderen al klaar liggen, maar wacht dus nog op wetgeving. Al gaat dat niet alleen om duidelijke regels. Duidelijkheid ook over geld. Laten we daar helder over zijn. Het vraagt enorme investeringen die we zullen moeten doen als industrie. Dus ja, het woord geld is zeker ook nodig, maar ook wetgeving. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland de Week en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.